Welk land staat je het meest bij? Kroatië was echt het moeilijkste. Elke keer word ik gepakt en gewoon gedood. Gewoon geboost, zou ik zeggen. Ze dachten Europa is veilig en daar respecteren ze mensenrechten, dus dan zal alles goed komen. Dat was niet. En de regels die de EU heeft gemaakt over migratie, die heeft natuurlijk consequenties voor de vluchtelingen. Ja, zo zijn ze gedwongen om hele gevaarlijke vluchtroutes te nemen. Bij grensovergangen krijgen ze te maken met geweld en met pushbacks. Ja, en wat die realiteit nou echt precies betekent voor mensen die op de vlucht zijn, dat zoek ik uit in Onder de Loep. Een levensgevaarlijke vlucht van je moederland, waar oorlog is, naar vrijheid. Ja, Mohammed die vluchtte toen hij nog maar 14 jaar oud was en hij kan me meer vertellen over wat hij op die vlucht allemaal heeft meegemaakt. Hey Mohammed. Hey. Ben je lekker aan de studie? Ja, inderdaad. Mohammed, jij bent gevlucht uit Syrië naar Nederland. Hoe lang geleden is dat? Precies 5 jaar geleden nu. In Syrië is nu nog steeds oorlog. Ja. En nog elke dag naar erger. En voor mij ook gewoon, als word ik 18, moet ik ook naar het leger gaan. En mijn familie wilde dat niet. Ik moest vluchten met mijn grootbroer naar hier. Ik wist gewoon helemaal niet hoeveel moet ik lopen, hoeveel landen ga ik ook gaan. Jij bent van Syrië naar Nederland, heb je heel wat landen doorkruist. Welk land staat je het meest bij? Kroatië was echt het moeilijkste. Ik heb daar 6 keer geprobeerd. En elke keer word ik gepakt en gewoon gedood. Gewoon geboost, zou ik zeggen. Mishandeld. En ook geslaagd. Gewoon op jouw rug, op jouw hoofd. Wordt jouw geld gepakt. Jouw powerbank, jouw telefoon. قطعنا النهار كان بحاله ميل يعني عريض يعني قاعد ترتفع ما مشيت شي 5 دقات طايح يعني من البرد وانه رح اغرق انا لحمت يعني بعالم كثير ماتت بهذا النهر طلعت من النهر يعني صرت اصيح وابكي من البرد وتعب يعني Ik zei altijd gewoon, ik moet opgeven, maar volgende dag nee. Ik zei nee, ik heb doel en ik moet gewoon naartoe gaan. De situatie in Kroatië was gewoon heel vreselijk. Ze hebben je vreselijk behandeld. Hoe was de situatie in het algemeen bij grenzen? Ook zo. Ja, maar Kroatië heel erg. Bij pushbacks worden mensen die aan de grens asiel willen aanvragen zonder asielprocedure terug de grens overgeduwd. Nou, wat cijfers voor je op een rij. Vorig jaar zijn er door organisaties die grensgeweld monitoren zo'n 346.000 gevallen van pushbacks geregistreerd. Dat zijn zo'n 947 gevallen per dag. Ja, die pushbacks die gebeuren zowel op land als op zee. Zo zijn er in 2023 alleen al op de Egeïsche Zee, dat is de zee tussen Griekenland en Turkije, al zo'n 25.855 pushbacks gerapporteerd. Ja, toch vormen deze cijfers nog maar een topje van de ijsberg. Want ja, de meeste pushbacks die gebeuren in afgelegen grensgebieden of op zee en die blijven onopgemerkt. De vlucht van Mohammed is ook gevolgd door een documentairemaakster, Els van Driel. En Els die volgde samen met haar compagnon Eefje Blankenvoort 10 minderjarige vluchtelingen tijdens hun vlucht naar veiligheid. Els, jij hebt 10 jongeren gevolgd. Kan je daar eens wat over vertellen? Sinds de Turkije-deal is afgesloten, sinds de grenzen van Fort Europa strenger worden bewaakt, zijn er steeds meer kinderen die alleen komen. En op een gegeven moment kwamen we in contact met Jano en hij zei, nou ja, te gek dat jullie dit documenteren, want ik vind het ook echt bizar wat ik meemaak. En ik heb zelf al alles gefilmd. En toen dachten we, ja, dit is goud. En zo hebben we de film ook echt samen met de jongeren gemaakt. Had jij het idee dat ze van tevoren wisten waar ze aan zouden beginnen? Nee, ze hadden echt geen idee waar ze aan begonnen. Ze dachten, Europa is veilig en daar respecteren ze mensenrechten, dus dan zal alles goed komen. Dat was niet. En die teleurstelling die konden we wel van iedereen behoorlijk meekrijgen, ja. Een reis gaat natuurlijk heel anders dan hoe wij reizen. Dus je gaat lopen. Heel veel lopen, duizenden kilometers. Door bergen, moet je door rivieren heen. En dan heb je nog de grenswachten. Er zijn gewoon ontzettend veel pushbacks. Dus mensen worden in bootjes teruggestuurd, ze worden geslagen, ze worden met honden bejegend. They have no mercy in their hearts. They are just beating you. It is illegal. They are pushing us back.
Same like a football, they are kicking us. Het is gewoon een heel cynisch spel eigenlijk. Ze noemen het zelf ook de game. Omdat het ook met verschillende levels, ook om het een beetje behapbaar te houden. En dat je verschillende levels. Als je door Kroatië heen bent, dan ben je echt door next level. Dat was het laatste level, want dan ben je in de Europese Unie. Ik ben Jacco Daagvos. Ik ben werkzaam bij het Sociaal Cultureel Planbureau als onderzoeker. Mensen vluchten vanwege veiligheid, vanwege oorlog, geweld, vervolging. En waar men dan precies terechtkomt, dat is vaak het gevolg van toeval. Zeker als men nog geen familieleden heeft in die desbetreffende landen. Bijvoorbeeld de vormgeving van het asielbeleid speelt nauwelijks een rol, blijkt uit onderzoek. Het versoberen van het opvangbeleid, of juist omgekeerd, dat je mensen meer mogelijkheden geeft om te werken, dat speelt in de overweging van mensen om naar Nederland te komen eigenlijk nauwelijks een rol. Hoe was het om mee te werken aan de documentaire? Heel fijn. Dan heb ik mijn verhaal kan ik vertellen aan de mensen en wat heb ik meegemaakt. Na 8 maanden kom je uiteindelijk in Nederland aan. Ja. Dat was het doel. Klopt. Hoe was dat? Ja, heel blij. En ook hoef ik niet meer te lopen. Ik heb eigenlijk mijn doel bereikt. Ik kan hier gewoon lekker studeren. Jij nieuw, hè? New, yes. My brother. Ja. Je close op A. Yes. Ah. Ja, toen hoorde ik dat mocht ik gewoon blijven. En ik heb die verblijfsvergunning. Mag ik gewoon gelijk die gezinsgeregeld van mijn moeder en van mijn zus gewoon aanvragen. Want je had je ouders hoe lang al niet gezien toen? 4 jaar. 4 jaar. Ik ga even laten zien. Kijk, iedereen is blij. Oh, iedereen is heel blij. En toen mijn moeder ook gewoon zei, toen je ging weg, je was gewoon heel zo klein. En opeens gewoon groot, met snor, baard, gewoon echt gewoon man. Welk moment heeft het meest, of welke situatie heeft het meest indruk op je gemaakt? Als we wisten dat ze op reis gingen, dan was het soms 3 weken stil. En dan wisten we, ze lopen nu ergens door de bergen in Kroatië. En we hebben echt wel slapeloze nachten gehad. En op een gegeven moment dan krijg je opeens weer een berichtje midden op de dag. Hello, I'm in, weet je wel. En dan zijn ze ergens en dan is het weer een heel blij berichtje. En dan ben je ontzettend opgelucht. Hoe is het nu met die 10 jongens? Ze zijn allemaal gewoon heel druk bezig met werken, met studeren. En hun leven weer opbouwen. En eigenlijk gaat dat hartstikke goed. Met wat zou je nog tegen mensen willen zeggen over vluchtelingen? Ik wil gewoon zeggen dat ga verdiepen in de verhalen van de mensen. Kijk documentaires van de vluchten. En wij komen niet hier voor een lol. Ik heb ook daar mijn familie en vrienden achtergelaten om naar veiligheid te zoeken. Ja, en wat is jouw droom voor de toekomst? Of dromen misschien wel? Dat mij een biodiploma gaan halen. En kan ik naar HBO gaan. En de energie en het geld waarmee nu wordt ingezet op grensbewaking, als we dat zouden inzetten op het goed regelen, dan zouden we goedkoper uit zijn. En in die end zouden we ook mensen niet zo kapot maken. We hebben zoveel vacatures die vervuld moeten worden. Er is zoveel talent wat we nu niet gebruiken. Ja, ik snap het gewoon niet. Ik bedoel, het is vrij simpel eigenlijk. Ja, het huidige migratiebeleid lijkt niet de oplossing. Zo zouden er veilige routes moeten komen naar de EU, afspraken gemaakt moeten worden over bescherming en een eerlijk herverdeelsysteem binnen Europa. Maar ja, zover zijn we helaas nog niet.